wat God is te veel. De kringen van hier en wieren, hormonen die gieren, wat al wat die leuk. Kijk eens hier, nog die gekke compagnie. Kijk eens hier, breng het op en kom dan
Dan is het 1, 2, 3 Vastelaovendzitterd. Het wereld compleet door de stad.
op de Vastelaovendzitterd. Zijn boos op elkaar.
aan toe, Kieteloek. Wat er nu in orde proberen. Oh, prima. Ja, dat moet wel hebben.
Ja, flikkers. Flikkers groeien zo. En mevrouw Groot. Is jammer van het weer, maar hier is het leuk, toch? Dat kan niet zo gaan. Ja, dat bedoel ik. Ja, oh, je zag het lekker. Van de Kènjeroptocht genoten hebt en zeker afgerond dat je de grote zondig drukkende stad als de grote optocht geen groente. Maar vandaag is de eer onder de stadsprint de eerste 88ste prins van Zitterd en overal horen al gewerkt.